is nou world-class maintenance. Dit is nou world-class maintenance. Dit is nou world-class maintenance. En dit is nou world-class maintenance. The Netherlands is a knowledge economy. Technological sectors like the process industry, aviation, the shipping industry, the energy sector and the infrastructure sector have all been given an important role. The maintenance of capital-intensive goods plays an essential role in these industries. Until recently, this was purely seen as a cost center. But this is certainly no longer the case now. To the contrary, in fact. We have started to realize in the Netherlands that excellent maintenance is an important precondition for ensuring our industry realizes top performance levels. A professional and innovative maintenance sector offers major economic opportunities, both at national as well as international level. This is because the demand for capital-intensive goods is globally going to be increasing enormously during the forthcoming years, whilst at the same time the various different domains demand an increasing amount of specialist knowledge. This insight has led to the launch of the World-Class Maintenance Program. This is where organizations, educational institutes and government authorities in the south of the Netherlands combine their powers to put the Netherlands on the map in 5 key areas: aviation, infrastructure, the shipping industry, the process industry and the energy sector. The Dutch maintenance sector's epicenter can be found in the south of the Netherlands. This is where the Dutch Institute of World-Class Maintenance is located, the top institute which is implementing the program mission. Preventief onderhoud aan schepen is heel belangrijk omdat ze een reparatieinterval hebben van een 2,5 jaar. En dan moet je dus al je onderhoud goed plegen, omdat je onderweg midden op zee geen ANWB kan bellen die even je uit de brand komt helpen. But this is about more than purely the shipping industry. The installations and capital-intensive goods in the Netherlands together present an impressive value of over 400 billion euro. And this must be maintained as efficiently as possible. De Nederlandse onderhoudssector heeft in de loop der jaren een goede naam opgebouwd. Vooral op het gebied van innovatie, duurzaamheid en veiligheid zijn we toonaangevend. Onze specialisten werken over de hele wereld, kun je wel zeggen. The total Dutch maintenance sector is already good for an annual turnover of 18 billion euro, and it offers employment to 150,000 people. There are around 1,500 maintenance organizations active in the south of the Netherlands alone. And this will only continue to increase as a result of the abundance of opportunities, both at home and abroad. Ik denk dat wij internationaal een aantrekkelijke partner zijn omdat wij ons onderhoud doen vanuit de visie van de klant. We proberen ons te verdiepen in dat wat de klant wil en denken eigenlijk permanent na over nieuwe, betere manieren van onderhoud doen. Innovatie is dus iets waar we permanent mee bezig zijn. So the Netherlands has already firmly placed itself on the international map where maintenance is concerned. But there is also a great deal of work to be done in our own country. Ik denk dat het van groot belang is om onze infrastructuur goed te onderhouden. Omdat enerzijds er zorgvuldig moet worden omgegaan. Het enorme investeringen zijn gedaan in onze infrastructuur. En het anderzijds van groot belang is om de doorgang van goederen over onze verkeerswegen, over onze vaarwegen, over onze spoorwegen te kunnen borgen. Dat is namelijk van eminent belang voor onze nationale economie. The entire chain of organizations, educational institutes and government authorities are working together closely in order to set up innovative projects, develop specific courses and facilitate knowledge exchanges between maintenance professionals. This ensures everyone contributes to the national and international development of the Dutch maintenance sector. Binnen de luchtvaartsector werken wij samen met de overheid en onderwijs aan de realisatie van Maintenance Value Park Aviolanda. Wij als Fokker Aircraft Services werken aan het onderhoud
reviseren, maar ook aan het repareren van allerlei typen vliegtuigen, waaronder civiel als ook militair. Maar we doen ook het een en ander aan helikopters. Ja, de Nederlandse onderhoudsector beschikt over heel veel kwaliteiten om zich continu te ontwikkelen. En daarbij hebben wij natuurlijk het geluk dat we gelegen zijn tussen de twee mainports Rotterdam en Antwerpen. Beschikken we over 5 fantastische vlieglocaties en over de nodige hoogwaardige locaties op het terrein van de procesindustrie en de bioproductie. We hebben een geweldige infrastructuur op het terrein van kennis en kunde. Dus ik denk dat wij velen mogen uitnodigen om hier hun economische activiteiten te ontwikkelen, te innoveren. En tegelijkertijd zijn wij ook in staat om naar elders toe te gaan om onze kennis en kunde ook aan te bieden. Quite an ambition, and not one which is realized that easily. This is why the Dutch Institute of World-Class Maintenance has formulated 5 concrete objectives. First of all, we will be working on innovatively improving the performance of capital-intensive goods and developing smarter manufacturing methods. Secondly, we will work on extending the sustainability of these goods and driving back the maintenance costs. In other words, we will become more efficient and more effective. Thirdly, we will be setting up excellent education and training courses and devoting more attention to attracting major international assignments. Fourthly, we will work on bringing the maintenance industry closer together, for example by setting up specific regional maintenance value parks. And lastly, we will be working on expanding the Dutch maintenance industry's export activities in terms of knowledge, education and innovative products and services. De maintenance sector heeft de toekomst. Niet alleen van groot belang voor de economie, het is ook kennisintensief. Belangrijk ook voor opleiding, voor werkgelegenheid, zowel nationaal als internationaal. We realized some major leaps forward during recent years. This was partly realized as a result of a successful collaboration between sectors which shared the common factor that excellent maintenance is essential for the quality of their businesses. Now we must ensure we harvest on these future opportunities. It's of the utmost importance that the entire chain cooperates to ensure that we create sustainable business in the sector. Plus, an excellent maintenance sector also has positive effects on areas like security, sustainability and the quality of the environment and our living conditions. After all, we are all obliged to maintain and look after this planet to the best of our abilities. Nou, wij gaan daarmee aan de slag. Dat zijn de ondernemers, de onderwijsinstellingen en de overheid. En gezamenlijk gaan wij ervoor zorgen dat de Nederlandse onderhoudsindustrie niet zomaar een sector wordt, maar een sector van wereldklasse. World Class Maintenance. World Class Maintenance. Creating sustainable business together.